Terwijl Haacht tussen 2006 en 2012 bestuurd werd door CD&V en Open VLD, heeft de bestuursploeg in 2013 een ander kleurenpalet. Haacht wordt voortaan geleid door een coalitie van Open VLD, Groen en sp.a met 13 op 23 zetels. Open VLD leverde met Monfilet de burgemeester. Halverwege de legislatuur werd hij opgevolgd door zijn partijgenoot Steven Swiggers. CD&V en N-VA zitten op de oppositiebank. Wij hebben vaak de hand proberen uit te reiken over de grenzen van oppositie en meerderheid heen, maar dit botste steeds op een voorbereid net van het Schepencollege. Maar het ging nog verder. Toegang tot bepaalde documenten werden geweigerd. En zeker als we bepaalde dingen aanklaagden, dan schoot de meerderheid in actie om ons het zwijgen op te leggen. We hebben altijd ons ding kunnen doen. Uiteraard, al de dingen die je voorstelt, bijkomende punten, is dikwijls een probleem, want daar word je dikwijls, al vonden wij dat dan toch wel goede dingen waren, dat die dan toch wel niet aanvaard werden. De oppositie, wat zij vooral doen, is nogal ad hoc inspringen op actuele thema's. Hè. Er gebeurt vandaag iets en de eerstvolgende gemeenteraad dienen zij een bijkomend punt daarin. Maar we moeten weten, het college vergadert, behalve in juli en augustus, elke week. Dus dan kan het al zijn dat er een beslissing genomen is door het college vooraleer het op de gemeenteraad komt. Hoewel Haacht in het verleden niet echt een rijke gemeente was, heeft ze ondertussen wat reserves. De belastingen zijn er sinds 2005 niet meer verhoogd. Haacht is een zeer gezonde gemeente. Eind 2017 hadden wij een kasresultaat van 11,6 miljoen euro en een autofinancieringsmarge van 1,6 miljoen euro. De autofinancieringsmarge weerspiegelt eigenlijk bijkomende leninglasten die dat de gemeente kan dragen. De belastingen in Haacht behoren tot de hoogste van de regio. Daarom pronkt de meerderheid graag met financieel gezonde gemeente. Ik zou die uitspraak toch echt wel met een korrel zout nemen. En ondanks een voorzichtig financieel beleid is er de voorbije 6 jaar toch heel wat geïnvesteerd. Goed nieuws voor de jongeren in Haacht. Zij kunnen binnenkort hun fuiven organiseren in de Box. Dat is een nieuwe zaal in de gemeente waar niet alleen gefeest zal kunnen worden, maar ook gesport. Sinds de bouw van de eerste sporthal is er enorm veel sportactiviteit bijgekomen, omdat de infrastructuur er is. Sindsdien hebben we gezien dat eigenlijk de infrastructuur is volgelopen en dat er nog extra nood gecreëerd wordt, juist omdat we eigenlijk op die manier die goede naam hebben kunnen opbouwen. En dus is verdere investering naar verdere infrastructuur belangrijk en zal dat opnieuw een boost geven aan andere mensen om ook mee verder te komen sporten en zal dat zo verder uitgebouwd worden tot eigenlijk Haacht als een echte sportgemeente. Een van de absolute pijnpunten in de gemeente blijft het verkeer. Deze meerderheid ontbreekt de volledige visie op een fietspadenplan. Daarnaast, jammer genoeg, als ik het zo mag uitdrukken, een kankergezwel voor Haacht is het gewoon verloederen van onze gemeentelijke infrastructuur, van onze wegeninfrastructuur. Overal zijn er meer dan in andere gemeenten gaten in de wegen, wegen die verloederd zijn. Ook daar een jaar voor de verkiezingen wat oplapwerk. We zijn heel ontgoocheld in wat er rond mobiliteit gebeurd is. Daar is eigenlijk quasi niks gebeurd, laten we ons zo zeggen. Het is hoog nodig dat er binnen Haacht, voor gans het gebied van Haacht, een integraal verkeersplan wordt opgemaakt om eens te kijken van hoe is de ganse verkeersstroom hier. Haacht is bekend als zijnde een doorgangsgemeente, dus wij krijgen heel veel verkeer van andere plaatsen dat hier voorbij komt om naar Leuven, Mechelen, Brussel vooral te rijden. En we hebben hier een aantal zeer zware knelpunten en daar moet er dringend iets aan gedaan worden. Wat wij als gemeente zeker gedaan hebben, zijn onder andere de fietspaden, waar dat we sterk op ingezet hebben, maar ook veilige schoolroutes en schoolomgevingen. Een tweede zaak die deze gemeente heeft gerealiseerd, is toch wel veel zwaarder dan tevoren lobbyen bij de hogere overheid. En dat heeft bijvoorbeeld geresulteerd in het veel veiliger maken van de Werchterse Steenweg, want dat is een gewestweg, dat kunnen we niet zelf, maar waar er ondertussen afgescheiden fietspaden zijn en waar het veel veiliger is. Hoewel de Haagtenaar over het algemeen tevreden is in de gemeente, blijft mobiliteit de zwakke plek. De slechte realisaties zijn de fietspaden, heel slecht, overal heel gevaarlijk aan de scholen. Voor de rest, ja, dat er al iets degelijk gebeurd is de laatste tijd.
denk het niet. In bepaalde straten eigenlijk rijden ze waar dat ze maar 50 mogen rijden of 30 rijden ze veel te snel. Dat zou moeten veranderen. Want er kan maar eens een kindje overlopen en het is vlug gebeurd. Ik zou wel meer pleiten voor wat meer controle van politiecontrole. Voor zo in de wijken rond te rijden en zo, dat wel. Vooral aan de kant van het station. Om daar te passeren 's morgens, dat is soms wel moeilijk. Ja. De laatste tegen 2021 zal het station in Haacht er helemaal anders uit gaan zien. Er komt een kiss-and-ride-zone, een overdekte fietsenstalling voor meer dan 250 fietsen en ook een nieuwe autoparking. Er is ook een plan opgesteld om eindelijk een brug te bouwen over de spoorweg om de vele files te vermijden. We wachten nu alleen nog op AWV, die spijtig genoeg aangekondigd hebben om voor 2025 geen budget te hebben voor die realisatie. Dus dat betekent dat het minstens 21 jaar duurt tussen het moment dat we beslissen van er iets aan te doen en het moment dat er iets gaat aan gebeuren. En tot dan gaan we met z'n allen nog heel veel stilstaan. Maar volgens oppositie staat er nog wel meer stil in Haacht. Bijvoorbeeld het dossier rond de ontsluiting van de industriezones Hambos en Kruinijken. Het verhaal gaat maar verder. We zijn nu september 2018 en wij moeten vaststellen dat de brug er nog niet ligt. Dat er nog veel minder sprake is van de verbinding van aan de brug tot aan de N26. Dat de loskade er nog niet is en dat er intussen ook nog geen milieuvergunning is voor NV-Kani. Dus dat dossier loopt daar echt wel uit de hand en het kan dus echt waar niet dat men daar gaat exploiteren zonder dat er een ontsluitingsweg is. Hoe komt het? Er zijn een aantal moeilijkheden geweest bij het aanleggen van de brug. Er zijn mensen die daar vlakbij wonen die daartegen geprotesteerd hebben, allerlei procedures aangespannen hebben en daardoor heeft het toch echt wel een tijdje geduurd. Maar ik denk toch ook wel dat het Vlaams gewest een tandje kan bijsteken en nu al veel sneller had moeten kunnen ageren. Volgens burgemeester Swiggers zet de gemeente al sterk in om het transport van bedrijven uit de dorpskern weg te houden. Wij doen onder andere snelheidsmetingen op het zware verkeer. We hebben nu zeer recent de weken voor het begin van het nieuwe schooljaar gedaan. En wij kunnen ongeveer vaststellen dat de helft van de vrachtwagens die daar rijdt, te snel rijdt. In de buurt van schoolomgevingen is dat ver van verantwoord. Maar de bedoeling is wel, als in de loop van 2020 de laatste fase klaar is, dat we op die manier het zwaar verkeer zowel uit de dorpskernen van Tildonk als van Westplaar kunnen weren. sp.a en CD&V hebben in hun verkiezingsprogramma veel aandacht voor de jonge Haagtenaar. Wij vinden dat ieder kind recht heeft op een groene speelruimte dicht bij huis. En dat is belangen in iedere wijk niet het geval. En daar willen wij ook de volgende legislatuur volop op inzetten. We hebben wel een ideetje rond een eventueel jeugdhuis. Daar is al jaren sprake van, maar komt eigenlijk niet echt iets van. Dus dat willen we echt wel realiseren. En Groen wil nog meer aandacht voor de zachte weggebruiker. Wij willen het verschil maken in de mobiliteit en dus echt de keuze maken om de fietser, de voetganger, een betere plaats te geven in het straatbeeld. 2, wij willen inzetten op die duurzaamheid, zowel vanuit de gemeentelijke diensten toe als het ondersteunen van particuliere projecten. En we willen verder inzetten op het beschermen van open ruimte. Het is nu aan de Haagtse kiezer om de kaarten te schudden, al zit er volgens N-VA al wel een joker in het spel. Er is een voorakkoord tussen de klassieke tripartite van de traditionele partijen Open VLD, CD&V en sp.a. Goed, dat mag zo zijn. Dat maakt de keuze voor de kiezer des te duidelijker. Ofwel kiezen ze voor de klassieke tripartite, ofwel voor het alternatief voor verandering, de N-VA. Aan hen de keuze. Het is bon ton om in deze periode allerlei indianenverhalen de wereld in te sturen over voorakkoorden. Ik denk dat we dat aan de inwoners van Haacht op 14 oktober gaan overlaten, om daarover te beslissen. Alle partijen die in de Haagtse gemeenteraad vertegenwoordigd zijn met Open VLD komen spreken. En we zullen kijken na 14 oktober met welke partij wij eventueel een coalitie kunnen sluiten om ons partijprogramma maximaal uit te voeren.